lussen en wij zinnen. Pak ook samen in de hand. Wij zinnen, het is weer januari. Het is weer bijna Prinsenbal. En natuurlijk kan een vlog van onszelf dan niet ontbreken. Mijn vlogmaat Willem zit hier toevallig in een BMW. Willem, wat zien we dan doen? Oh. Wat goed zeg, hey dig. Wat goed zeg. Oh, het is een laptop. Zeg nee, dat is de nieuwe Prinsenfoto aan het bewerken was. Ja, betrapt. Ik kan zeggen filmen, ik kan er geen zak van. Je vinger steeds op beeld, ik weet het niet. Ja, dat wordt helemaal eens. Hey Willem, wat hebben we te bespreken? Ja, komende zaterdag. Wat is er nou? Prinsenbal. Eindelijk de nieuwe. Wie zal het dit jaar weren? Wat zeggen? Ik heb geen idee. Ja, ik weet het. Maar geen idee, dus kom lekker kijken. Ja, en we hebben een fantastisch programma te horen. En natuurlijk, wat hebben we? Van Lies van Nacht. Van Lies van Nacht. Ik weet het niet. Nog hier en daar. En de herfsthalen ik heb er zonder zin in. Ja, dat wordt een fantastische horen. Ja, ik kom allemaal gezellig nog het BMW. We hebben nog een kleine verrassing. En ik heb, nou... Ja, dames en heren, de verrassing is Willem. We hebben weer dit jaar een... Shotjesbal. Shotjesbal. Oh! Snel, zo doen. Toch stoppen we in één keer bij de Wuilerskrant-commissie. Ja, ongelooflijk. Dus de Wuilerskrant. De laatste hand werd gelegd aan de Wuilerskrant. Behalve de foto van onze nieuwe. Er is zondag, ook trouwens, uitkomen van de jeugdprins. En we nog feest in de residentie. En, wat hebben we de week erop? Hebben we dan ook iets? Receptie van onze nieuwe hoogheid. Ik heb er ook wat optreden. Ja, een nieuwe band. We vinden de band Chic. Dus we willen een hele chique ochtend. We zien ons komende zaterdag. Absoluut. Bij Prinsenbal. Ken je wachten. Tot dan. Het is vastelovend vuurloofree.